De verpleeghuizen hermetisch op slot, dat gaat niet meer gebeuren. Het is donderdag 22 oktober, dit is Zeeland Nu. Bezoek blijft mogelijk tijdens de tweede golf. Zorgzaam doet een beroep op oud-collega's. Zeeuwse musea schrijven rode cijfers. Dames en heren, goedenavond. In de Zeeuwse verpleeg- en verzorgingshuizen zijn afgelopen week 9 cliënten besmet geraakt met het coronavirus. Daarvan wonen er 5 in Goes, 2 op Tolen, 1 in Rijmerswaal en 1 op Schouwen-Duiveland. Maar toch, besmettingen of niet, de Zeeuwse verpleeghuizen gaan niet meer op slot, zoals tijdens de eerste coronapiek. Natuurlijk worden er maatregelen genomen bij een uitbraak, maar bezoek moet zoveel als kan mogelijk blijven. We zijn heel goed voorbereid, dus dat is wel het grote verschil met de golf die ons overkwam begin dit jaar. Dus de komende periode kunnen we er echt voor zorgen dat bezoek weer langs kan komen, zelfs als er besmettingen zijn geweest. Dat vind ik een heel goed idee. Dat kan je die mensen echt niet meer aandoen. Dat was gewoon verschrikkelijk. Ik bedoel, ja, we gingen wel voor het raam zwaaien en dat soort dingen, maar ze missen gewoon het contact. En ook niet van de kamer af en dat soort dingen. Dus nee, dat mag echt niet meer voor die mensen. Dat zou echt heel zielig zijn. Dat is zo zwaar gevallen. Toen ik 2 maanden opkwam en toen een half uur, 1 kind in de week. Een half uur in de week. Nou, mensen, of dat ik een klappen in mijn lijf kreeg. En dan kan je zeggen bellen. En bellen, dat kon ik niet te pakken krijgen. Ja, dat was heel zwaar. Met mondkapjes, handen ontsmetten en afstand houden is bezoek sinds een tijdje weer mogelijk. En dat blijft zo als het aan de verpleeghuizen ligt. Wat vindt u daarvan? Ja, dat vind ik natuurlijk wel fantastisch. Want weet je, het is mensen, je zijn heel veel mensen, maar heel weinig mensen daar je mee praten kunt. Ook activiteiten zullen zoveel mogelijk doorgaan. Al is het anders dan vroeger, want alles moet nu zo veilig mogelijk. Per woning laten we mensen komen. Dus het mixen van een paar woningen, dat gaat niet. Maar dan kunnen we toch op een slimme manier het achter elkaar bijvoorbeeld in het atelier doen. Op woningen natuurlijk, maar ja, mensen hebben ook behoefte om even op uit te gaan. Afdelingen of woongroepen sluiten voor bezoeken en activiteiten gebeurt alleen nog bij besmettingen, als alle cliënten en personeel moeten worden getest. Zodra die testuitslagen bekend zijn, kunnen we alle passende maatregelen treffen. En dan is het weer wel mogelijk om bezoek langs te laten komen. Dus de situatie waarin we wekenlang op alle locaties in Zeeland geen bezoekers konden ontvangen, daar ben ik van overtuigd, dat gaat echt niet meer gebeuren. Maar dat er situaties zijn waar even een korte periode bezoek niet kan langskomen, ja, dat zal ook in de komende periode af en toe een keer korte tijd gebeuren. Terug naar een door de regering gelaste afsluiting, dat wil niemand meer. Maatwerk is het devies. Er zijn vele lessen geleerd. Dat vrijheid een groot goed is. En zo creatief mogelijk kijken hoe we iemand zoveel mogelijk keuzes kunnen laten in het leven. Gesloten afdeling of niet. Dan nog even de coronacijfers van vandaag. In de afgelopen 24 uur zijn er in Zeeland 50 nieuwe coronabesmettingen gemeld. De meeste nieuwe besmettingen werden gemeld in de gemeente Tolen. Ziekenhuis Zorgzaam inventariseert onder collega's die net gestopt zijn of ze op een reservelijst willen. Het ziekenhuis wil mensen achter de hand hebben als er in de tweede coronagolf te veel collega's ziek thuis komen te zitten. De oud-collega's die zich melden kunnen zowel in het ziekenhuis als in de thuis- en ouderenzorg worden ingezet. De provincie heeft veel geleerd van het debakel rondom de vernieuwing van de Sluweg, die 19 miljoen euro duurder uitviel. Volgens onderzoek van de Rekenkamer neemt de provincie nu minder risico bij nieuwe gezamenlijke projecten. De genomen risico's worden daarnaast beter verdeeld onder de deelnemers en er wordt geld gereserveerd voor mogelijke tegenvallers. De 21-jarige vrouw die eind augustus in Middelburg in haar hoofd werd geschoten is ontwaakt uit haar coma. Dat laat de familie weten in een verklaring. Volgens haar familie is ze nu buiten levensgevaar. De vrouw lag sinds de schietpartij van 26 augustus in coma. Direct na de schietpartij hield de politie een 26-jarige Domburger aan als verdachte in deze zaak. Hij zit nog vast. En ze staan er nog niet op de Goese Markt, de winterse blokhutten. Maar als Den Haag groen licht geeft en de horeca mag weer open, dan mogen ze wel veel langer blijven staan deze winter.
We willen de horeca vrij baan geven in Goes. En we zitten nu natuurlijk nog in de lockdownperiode. Maar zodra het kabinet besluit om de horeca vrij te geven, kunnen wij in het meest optimistische scenario extra toezeggingen doen voor de horeca hier in Goes. Piller hoopt dat het half november zover is. In Middelburg zou de jaarlijkse winterstad van 1 november tot 1 februari worden gehouden. Maar die is vooralsnog helemaal afgeblazen. De Westerschelde-tunnel heeft te maken gehad met files op het Tolplein in de richting van Zuid-Beverland na een update van de computersystemen. De bedoeling was dat Belgische klanten voortaan met hun pinpas zouden kunnen betalen. Maar dat bleek niet te werken en terug naar het oude systeem ging ook niet meer. Telkens als de file te lang werd, zijn voor 10 minuten de slagbomen opengezet, zodat er geen gevaarlijke situaties konden ontstaan. Na deze week is het klaar voor Paul de Schipper bij Emergus. De directeur van de geestelijke gezondheidsinstelling vertrekt na 6 jaar. Maar hij kan Emergus niet helemaal met een gerust hart achterlaten. Zorgen over de toekomst blijven. 6 mooie jaren. Zo vat Paul de Schipper zijn tijd als bestuurder samen. Bij Emergus gebeurde er in die 6 jaar veel. Er was een zeer kritisch inspectierapport. En in 2017 liep een ruzie over geld met verzekeraars zo hoog op dat er korte tijd een patiëntenstop was. Een beslissing die de Schipper nam. Maar op een gegeven moment moet je zeggen, ja, nou moet ik het gaan beschermen hier. Ik kan geen 2-3 miljoen verlies maken. Dus als we nou niet tijdig tot afspraken komen, ja, dan moet ik stoppen met patiënten van jou gratis te behandelen. Dus dat was ingrijpend voor alle betrokkenen. Dus voor cliënten, voor patiënten, voor de burgerij. Gedoe over geld speelt ook op een ander terrein. De jeugd- en kinderzorg van Emergus. Sinds 2015 zijn de gemeentes daar verantwoordelijk voor. De Schipper maakt zich er ernstige zorgen over. Zeker omdat volgens hem veel geld voor jeugdzorg de verkeerde kant op gaat. En ik heb niks daarvan zien gaan naar Intervens of naar Juvent en naar Emergus. Oftewel, ik stel vast dat de kern van de jeugdzorg zoals die er was voor de transitie en die er ook vandaag nog steeds is in de backbone, die is 0 gegroeid. En blijkbaar daaromheen een hele grote schil. En ik heb het effect van die grote schil op het aantal patiënten en hun problemen, ik kan het niet terugvinden. 5 jaar later in ieder geval niet. Dus misschien komt dat dan nog later, dat effect. Maar ik heb daar vraagtekens bij. Deze week is zijn laatste week. De Schipper was eerder marktonderzoeker. Nu gaat hij advieswerk doen. Hij spreekt lovend over Emergus en over de medewerkers. Ik ben ook trots. We hebben denk ik heel woelig water redelijk doorstaan tot nu toe. En ik ga ook wel weg met zorg. Dus ik had hier vanmiddag nog een gesprek met een van onze mensen waarbij ik zei, ja, ik heb over de afdeling waar jij werkt. En dat ging dan weer over kinderjeugd, grote zorg. En dat vind ik jammer. Ik had dat graag beter achtergelaten, als je dat zo kunt zeggen. En dat is nog niet zo en dat vind ik jammer. En tegelijkertijd heb ik geleerd, deze 6 jaar, de Emergus is als een soort bootje, dat blijft rondvaren. Het komt nooit ergens aan. Dus het heeft dat heeft iets wat doorgaat. Dus in die zin ben je dan passant. En dat is in mijn geval ook letterlijk zo. De opvolger van Paul de Schipper is Sabine Raams uit Deventer. Een bestuurder met ervaring in de GGZ. Veel Zeeuwse musea duiken dit jaar in de rode cijfers, omdat ze door corona veel minder bezoekers hebben kunnen ontvangen. Vooral kleinere musea komen in de problemen. Zonder financiële steun van de gemeente redden ze het niet, is de vrees. Het tekort waar we mee te maken krijgen, denk ik aan het eind van het jaar, is toch wel meer dan €30.000. Normaliter zitten tussen de 20, 30 bussen op jaarbasis. Nou, die 40, 50 personen, nou, dan heb je er aan 1500. Die bezoeken ook de streekproductenveiling. Dat is gecombineerd dan met een arrangement hier. En ook eventueel met een ander arrangement hier in het dorp. Ja, die missen we. De kleinere musea gaan ook meestal dicht in de wintertijd. En dan zien ze natuurlijk dat ze nog niet eens de helft van de bezoekers hebben binnengehaald dit jaar. En dat houdt in, bij de meesten, een geweldige hap uit hun inkomsten. En dat maakt dat ze interen dit jaar. En dat de vooruitzichten heel slecht zijn voor het volgend jaar. Zeeland telt zo'n 40 musea. Vele worstelen om boven te blijven. Zo koerst Museum de Meestoof in Sint-Annaland af op een verlies van ruim €20.000. Dit terwijl het museum het jaar nog zo optimistisch begon. Met een compleet nieuw atrium, juist gebouwd om meer bezoekers te kunnen ontvangen. We zijn heel blij natuurlijk met die uitbreiding. De koffiekamer is vervangen door heel het atrium.
Ja, het is nu dus wachten tot op betere tijden. In Museum Veren is de situatie niet veel beter. Behalve minder verkochte kaartjes kelderde de omzet van het museum enorm. Bij de musea zeggen nu niets anders te kunnen doen dan aankloppen bij de gemeente. Ja, dat kan echt niet anders. Anders dan, ja, we kunnen niet open blijven. Er zijn toch een aantal kosten die doorlopen. En je kunt wel zoveel mogelijk bezuinigen, maar ja, als de drukking kapot is, kunnen we de printer niet meer gebruiken. En dat is het allerkleinste dingetje. Het wordt natuurlijk steeds erger. Sinds vorig jaar zijn alle gebouwen naar de meeste overgekomen van de gemeente. We moeten ons eigen broek ophouden. Dus we zitten met allemaal vaste voorzieningen. En ja, in de komt van het jaar is minder inkomsten binnen. En om nu het eerste jaar natuurlijk dat we helemaal op eigen benen staan, om dan weer te beginnen met een negatief saldo, daar pas ik liever voor. Vanuit Den Haag zijn er miljoenen toegezegd voor de noodlijdende cultuursector. Maar juist de kleine musea, en dat zijn er veel in Zeeland, komen vaak niet in aanmerking voor geld van fondsen of uit de stimuleringsregelingen. Dit omdat ze bijvoorbeeld alleen met vrijwilligers werken of niet voldoen aan de gestelde eisen. Maar dan moeten ze of gemiddeld 7500 bezoekers per jaar hebben. En een heleboel die hebben er maar 3000 of 4000 gemiddeld per jaar. En ze moeten geregistreerd zijn. En dat is ook een hele toestand, want ook dat zijn een aantal van de kleinere musea niet. Omdat veel kleintjes worden bedreigd in hun voortbestaan, roept de Vereniging Zeeuwse Musea nu nadrukkelijk steun in van de gemeente, die ook een pot cultuurgeld hebben te verdelen. De gemeente Tholen geeft het goede voorbeeld. Die heeft €25.000 aan steun gereserveerd voor Museum de Meerstoof. Nu maar hopen dat de tafeltjes volgend jaar wel bezet zijn. Het was allemaal eigenlijk best heel mooi vanochtend met veel zon, maar de bewolking nam toe en het was een tijdje grijs met enkele buien. Gaandeweg kwamen er gelukkig dan wel weer wat opklaringen. Morgen dan is het weer een redelijke ochtend opnieuw met zon en 's middags en 's avonds dan weer veel bewolking met kans op een bui. Maximumtemperatuur ligt morgen tussen de 14 en de 15 graden. En wat dan verder nog vanavond bij Omroep Zeeland? In Thuis in Zeeland het verhaal van Nicolas. Hij komt uit Spanje, maar vond een baan in de zorg in Zeeuws-Vlaanderen. Ik woon hier in dit huis met 2 collega's van Spanje ook. We wonen samen dezelfde situaties. Zij zijn mijn familie nu hier. Daarna uiteraard het uitgebreide weerbericht van Jules Gernhardt. Ik wens u nog een hele fijne donderdagavond.